In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, vandaag hebben we iets heel bijzonders. Kijk, we hebben natuurlijk af en toe wel eens van die supercars. Maar ja, die zijn dan 20, 30 jaar oud. En ik heb er nu eentje, die is bijna nieuw. Eigenlijk een hele vreemde eentje erbij, maar ja. De laatste tijd hebben we ook wat meer van die modernere supercars, maar dit is wel heel modern. Maar hij spreekt me wel aan. Je moet eerst, je komt erin. Hup, komt erin. Hoofd intrekken. Doe alsof je lenig bent. Ha, zitten. Er zijn er maar 150 van gemaakt. Hij heeft gelopen 358 kilometer. Dit wordt vandaag ons speeltje. Oh, ik moet nog even klooien voor ik weet hoe het allemaal werkt. Dit voor mij doet te veel knappen in. Oh, crisis. Hoe krijg ik die handrem eraf? Ja. Ja, dit is wel een karretje hoor. Want hij gaat wel hard overigens. 3,5 liter, 600 zoveel pk, 2 turbo's. Eigenlijk is het eindconcept van de wereldberoemde GT40. En dat glazen dat begon eigenlijk in de jaren 60 dat Ferrari 5 minuten voor 12 hadden ze een deal gesloten. 5 minuten voor 12 trok Ferrari een stekker eruit en zegt ik ga geen zaken doen met Ford. En Ford was zo gefrustreerd, Henry Ford, dat hij zei wat er ook gebeurt, ik ga Ferrari verslaan op Le Mans. Het is hem gelukt, 4 keer. 66, 67, 68 en ik dacht 69. En die frustratie, die GT40 wie die ontwikkelde, was natuurlijk een wonderschoon ding. Helaas hebben we die nu niet, anders had ik hem ernaast gezet. Hij is heel mooi, hij is heel leuk, hij is heel sexy, hij is supersnel en hij is verdomd krap. Je kunt er net in zitten, begrijp het niet zo goed. Kijk, 1,90 meter gaat hem al niet worden. Iemand die 1,88 meter zou zijn, gaat deze auto niet kopen. Ik begrijp dat nooit zo van de designers. Je zit er toch in en je denkt bij jezelf, dat is een beetje krap, dat moeten we veranderen. Even kijken hoor, momentje. Daar zit een trek op, dan kunnen we hem omhoog en omlaag zetten. Maar ik zit er nog even een beetje met de pielak, eerlijk moet zijn. Daar is hem. Arrivederci. Daar moet even op mensen, ik kan er niks aan doen. Maar één voordeel, hier zijn politieagenten net zo zeldzaam als ijsberen in de woestijn. Ja, maar het is ook wel lastig als je zo'n auto hebt om dan ook maar heel beheerst en rustig te blijven rijden. Dat is echt lastig. Het is uiteraard allemaal carbon, maar deze strip is typisch van de originele Ford GT40. Die had ook die mooie strepen. Weliswaar waren ze dan wit met blauw. Maar het komt toch elke keer weer terug, dat is zo leuk. Titanium wielbouten, carbonwielen, een Acrapo fietsuitlaat, jawel. Die woord kun je het haast niet spellen, Acrapo fietsuitlaat. Het lekt samen motorkapjes voor het gewichtbesparing en je kunt er doorheen kijken, dat is natuurlijk heel mooi. Kijk, dit is de kofferruimte. Voor het geval je vrouw toch moet overtuigen dat je alleen weg moet. Je zeggen, schat, je kunt niet mee, maar dan zeg je kofferruimte in, klaar. Einde verhaal. Ja, 6-cilinder kan net zoveel pk's hebben als een 12-cilinder. Dubbele turbo's. Van heel mooi, het is heel mooi afgewerkt. Het is subliem afgewerkt. Zou je niet verwachten van, maar dit is geen Amerikaan meer, dit is het nieuwe tijdperk. De oude Amerikanen is altijd slecht afgewerkt, maar dit soort auto's niet meer. Maar ik heb ook een Ford, maar die ziet er anders uit. Ja? Is dat een Lamborghini? Nee, dat is een nieuwste Ford. Oh. En dat wel een Ferrari dan. Ik heb er een mooie middag aan gehad, moet ik u zeggen. Het is heel modern en het is heel mooi. Kijk nou eens. En Ford heeft natuurlijk zijn best gedaan om Ferrari te evenaren. En dat begon bij de GT40, u weet het, ik heb het verteld. Maar hier maken ze wel sprongen hoor, met deze GT.
We gaan naar huis.